Nou, het is 30 september vandaag. En we hebben nu 1,5 week aan Playmobil gewerkt. En we gaan nu even een vliegensvlucht erheen. Om nu te laten zien hoe mooi het geworden is. En ik ben Theo, hè. En dat is Remco, mijn slaaf voor vanmiddag. Hoi. Dus, nou, hou je beet. Draai hem om. Daar gaan we, hoor. Daar gaan we. Hoppa. Nou, dit is de entree van de tentoonstelling. Komt de introductie. En dan staat hier mijn vrienden. Zo komen er nog een stuk of 30 in. Dit zijn echt hele grote, kijk. Dit is mijn hand. Dus zo komen er echt wel een stuk of 30 in. En dan begint hier een vitrine. De vitrine met achterwandjes inmiddels. En dan gaat deze vitrine zo, het gaat door heel de zaal. Hier krijg je een introductiedeel over de ontwikkeling van Playmobil en hoe de productie gegaan is door de jaren heen. En dus dat is echt een mooi wetenschappelijk stukje. Hier gaat die vitrine weer verder. Hier in de hoek, daar komt de machine te staan en dan kunnen mensen zelf een klein voorwerpje uit een spuitgietmal halen. Nou, hier gaat de vitrine weer verder. Kijk, met al die mooie achterwandjes. Hier staan 2 stolpvitrines, daar komt ook nog allerlei bijzonderheid in. En dan gaan we helemaal zo ongelooflijk rond. Het is wat was het nou, 120 meter vitrine. Hier komt iets met industrie. Vanaf aanstaande dinsdag gaan we een vaart maken. 120 meter dus, kijk. Oh. Ik hoop dat de bezoekers ook zo snel doorheen gaan. Hier staan nog onze spullen, want we gaan natuurlijk volgende week inrichten. Hebben we ons gereedschap nog nodig. Nou, kijk eens, hier is die hele mooie. Oh, met een opstapje voor de kinderen. Hier is mijn vinger. De eerste Playmobil poppetje zit er al in. Ja. We hebben toch één. En daar ligt hij. De Playboy! Wat? Oh, nog. Mooie poppetjes, zeg. Nou, die is wel mooi, maar die is wel een beetje kreupelziek aan zijn knie. Die klopt niet helemaal. Ja, dit is het polsexemplaar. Je gaat een Steven face. Nou, Domini stond daar te werken. Nou, achter mij loopt Remco en ik ben Theo. Dus we hebben echt wel even een clubje gehad. En hiervoor hebben we nog een paar man erbij gehad. Het was een ongelooflijke onderneming. Maar het staat. Hier hebben we nog het schilderzoekje. Daarachter is nog een opslag. En dan ga je hier om de hoek eruit. Dus komt allen kijken. Binnenkort 15 oktober open. En dan kom genieten. Joe, Doei. groetjes. Doei. Doei.